De oervallers sloegen 4 keer ta bij snackbars en winkels in onder andere de Esdoornstraat en de Akkermaarstraat. Nevens de politie werd er bij grof geweld gebruikt. We werden gebruik maken van een vuurwapen, wat letterlijk een nepvuurwapen blijkt te wezen, een mes en er is pepperspray gebruikt. En we hebben dreigd om naar de meesten om de buiten auto te gaan. En wat dienen ze dan met yield? Het yield dat werd gebruikt, dat werd verdeeld en er werden feestjes van houden, er werd drank werden verbruikt. Het al oervallen in Ljouwert neemt ta. Verliezen hier over het hele jaar zo'n oervallen, dit hier nou al 12. Wat opvalt is dat de vertochten in dezelfde week wenjen als dat ze de oervallen plegen. Het is kennelijk toch makkelijk om het op die manier te doen. Je soms is ik in een andere week, maar dat doen ze juist net. En wat zit daarachter? Dat weten we net eigenlijk. Wat we wel weten is dat ze bewust pannen uitzieken. Dat ze eerst zorgen van hoeveel mensen binnen. Is het een drukke winkel, is het een drukke zaak. Wat voor soort mensen zijn er. En dat het mogelijk is, dan gaan ze gauw naar binnen en plegen ze hun feit.